Dames en heren, gelukkig nieuwjaar. This is the energy vibration for the year 2020. Dames en heren, ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Bedankt voor de positive alignment of energies. En we gaan even kijken. It is a year van new beginning, dames en heren. It is a year dat je krijgt een nieuwe start. It is a year dat je mag kiezen als je vindt jezelf, als je komt jezelf tegen. It is a year waar je gaat even realiseren wie je bent, wat je bent hier voor en dat soort situatie, oké? Dus, als we gaan even kijken hoe zie ik het uit en hoe affect jullie in this year. The alignment of energies that komt op voor jullie, oké? Dus, de year 2020 heeft mee te maken met 2 en 0. 2 en 0. En 2, it is the divine feminine, okay? Dus, what is the energy from this year is the divine feminine. Now is the time that the divine feminine gaat even opstijgen. Dus of je bent een man of een vrouw, iedereen heeft een feminine kant, oké? En sommige van mannen hebben meer feminine kant in ze. En dat is de reden waarom vanaf een paar jaar nou mannen krijgen bos, oké? En mannen wil zichzelf verbouwen in een vrouw. Omdat de feminine energies komen op. Dames en heren, misschien is het vreemd voor jou, maar iedereen is hier op this planet gekomen om zijn vooralletje en zijn flim even te verwerken. Ik weet dat voor sommige oude mensen de verstand is daar niet, maar sommige mensen zijn gewoon geboren met, als een man of als een vrouw en hebben te veel feminine kant of te veel masculine kant. Wij zijn niet hier om te vertellen mensen wat ze moeten doen. Ik vraag jullie om gewoon te respecten de mensen voor wat ze hebben gekozen. En respect de mensen. En ja, in the beginning had ik zoiets als, okay, let the freaks play. Okay, and let's get the freak out. Maar aan de andere kant, als ik ga meer en meer studeren, en voor de laatste 2,5 jaar zat ik in de Verenigde Staten, dus daar is veel meer op jou dat is gekomen, dan realiseer ik, en ik ga even met mensen praten, en ik realiseer, er is zoiets als je voelt je getrapt in een lichaam. En heel veel mensen kunnen soms vertrapt in een lichaam waar ze is geboren van één seks, maar vol als die andere seks. En het is zo, het says, wij als mens moeten niet gediscrimineerd tegen een andere persoon door kleur, de tint van je kleur of door seksuele gekiest. Weet je, we mag niet bepalen voor een andere. En als een andere heeft gekozen voor iets, wij mag geen stempel op mensen gaan zetten. En ik zie dat gewoon vaker gebeurt. En ik denk dat de LGBT community, als ze wil genomen, is gewoon opbondig uitgekomen. En ik ben dankbaar daarvoor vanwege dat het leert mensen om niet te discrimineren. Oké? Als ik heb gezegd, ik ben geboren van discriminatie, dus discrimineer ik niet. En ik denk dat heel veel mensen moeten snappen wat dat is en hoe dat is bekijken. Als je bent geboren van 2 verschillende
culture, ras, um, dan realiseer je wat het is te discrimineren. En het is dat wij als mensen moeten leren om elkaar te respecteren, oké? Respecteer anderen, oké? En ik denk dat de maatschappij even een beetje doorgevallen dat we respecteren anderen en ze winsten en kozen in de leven. En this year 2020 is een jaar dat gaat jullie leren om elkaar te respecteren door de kleur, de tint van de oude en de sexual preference van de mens. Oké? Het is over voor Nederlands dat we gaan elkaar even meer respecteren onder één matje, zeg maar zo. We gaan onze maatschappij even veranderen. Vanwege doordat de world zien ons als een multicultureel land. Maar als we gaan dieper en dieper, we realiseren dat het is afwijken. En in dit jaar, wij als mensen krijgen een nieuwe kans, omdat de energie voor dit jaar is de omega. Het is 20. No. So it is the energy of the divine feminine and a new start. Dus, so it says, en daarom use ik en gebruik ik de voorbeeld van de LGBT community. En dat is dat we moeten leren, als iemand is geboren met een masculine slag en die wil het veranderen naar een feminine slag. Ik denk dat de mensen hebben al recht om dat te doen. Als ze kan het daarvoor betalen. Als ze is mentally goed in de hoofd te weten wat ze zit om te doen. Ik denk dat het is hun kans om zijn beslissing te maken. En wij moeten niet gaan discrimineren tegen de mens. Oké? Ik heb een van deze mensen ontmoet in 2016. En geweldig. En hij was zo geweldig. En ik heb hem een paar dagen geleden gezien. En hij is hier gebouwd. En is echt een leuke female. Oké. Dus we moeten leren om te respecteren. Als ze wil de mailslag gehouden en de bossen gaan nemen. Het is hun flim. Het is hun beslissing. Wij als mens moeten dat respecteren. Dus dames en heren, mijn boodschappen naar jullie is meer om anderen, ook als jullie het niet snappen, omdat ik moet best wel zeggen, ik kon niet snappen dat een man heeft een mail geslagen aan de bos. Maar ik ging echt voor mezelf even gaan indiepen. En dat was eentje op YouTube. En ik heb allemaal geluisterd. En gaat even met ze mee. Om alles te verhalen. Wanneer ze... En nou snap ik het. Oké? Omdat ik zelf heeft last van mensen die zet je in een groep. Dames en heren. Ik wil niemand mij in een groep zetten. Oké? Ik ben bewust van wat ik zeg en wat ik doe. Ik wil niet iemand gaat mij in voor de tint van de kleur van mijn oud. Dat is niet wat het over gaat. Het gaat over mijn intellectuele gestaan. En dat was de reden waarom ik spendeer mijn tijd niet aan de telefoon zitten. Maar ik zit mensen te studeren en gaat echt naar de kern. Waarom een jongen is geboren als een jongen en voelt zich een vrouw. Daar ga ik naar de kern achter
om uit te vinden. Ik heb heel veel geïnterviewd, heel veel gecommuniceerd en dat is het. Ik was in de Verenigde Staten maar voor de 2,5 jaar. Maar ik heb zoveel. Ik kom terug met rijk van informatie. Omdat met alles wat ik heb uit gekomen. Ik heb ook deze mensen onder de arm genomen. Omdat ik weet. En ik weet dat deze mensen hebben het niet makkelijk in het leven. Heel veel van deze mensen. En dat is het. Mensen moeten zichzelf ingelicht. Informatie is belangrijk. Voor je gaat over iemand gaan praten. Kijk. Hoe zeg je dat nou? Circumstances make you who you are. Circumstances make you who you are. Oké, en wat dat betekent is dat onlangs de surrounding dat je opvoeden, maar u als een mens creëer je hele world, creëer je hele karakteristiek, oké? Dus voordat iemand gaat discrimineren, omdat discriminatie is eigenlijk dat je weet niet, je hebt niet genoeg informatie over een onderwerp, oké? Dat is wat discriminatie is. Dus als je gaat iets discrimineren, je hebt nood. Is zoiets als wat de boer niet weten, de boer niet eten. Oké? Omdat je intellect jezelf niet om te even gaan proeven of even te gaan vragen. Pure licht is informatie, dames en heren. Het is over wijsheid. Het is over informatie dat je intellect jezelf met. Dus voordat wij gaan kiezen om te zeggen, oh dit en oh dat. En dit is waarom heel veel van mijn mensen rond mij, ik zeg, ik ga niet in de Zwarte Piet dingen. Omdat ik denk dat met de hele Zwarte Piet verhaaltje, als ik heb geschreven een paar jaar geleden op mijn website, is dat we moeten onszelf intellect, we moeten onszelf gaan opzoeken en bekijk dingen niet vanuit een standpunt van, ja, ik word genoemd Zwarte Piet. Ja, ja, maar ben je Zwarte Piet? Serieus, mensen, get a step further, okay? That is my opinion daarover. It is my channel and it is my opinion, okay? Maar ik vind het onzin dat we zitten over deze dingen. Weet je wat het is? Dat is your mening. Your mening heeft niks te doen met mij. Vanwege ik ken je niet van nergens. Jij kent mij niet. Dus your mening heeft geen effect op mij. En als mensen gaat even deze dingen even gaan kijken en opzij leggen en kijk naar de toekomst en probeer een betere toekomst voor je kinderen en voor de mensen rond jou, dan dat zal anders, oké? Precies zoiets als, ja, een man met een bos, ik accepteer het, omdat het is zijn leven. Oké? Ik kan niet aan iemand anders vertellen hoe ze moet leven. Het is zijn leven. Hij is bewust van wat hij doet. Als hij voelt een man, maar is geboren als een man, maar voelt zoiets als een vrouw. Ik denk dat hij heeft al de rechten veranderd. En ik vind dat, ik zie meer en meer dat de maatschappij werkt hier met. En ik vind dat geen van ons moet een ander discrimineren. Oké, omdat discriminatie betekent dat je bent niet en je bent niet intellectual op de hoogte over een subject of een onderwerp, maar je kiest om te discrimineren omdat je snapt iets niet van. Dus dames en heren, ik vraag jullie allemaal respect te hebben voor deze mensen die
die ging door een moeilijke tijd om even uit de kast te komen. Omdat het is niet makkelijk om uit de kast te komen. Omdat je bent bang om je vrienden en je kennis, wat ze gaat denken. Nou, wat zij denken, het is niet van toepassen op jouw leven. Omdat jij bent degene dat voelt betrap in je lichaam. We moeten dat even leren, dames en heren. En voor de ouders, en dit is wat ik snap niet, en ik zie gewoon twee gezichten erbij houders. Want je hebt je baby, je houdt van je baby komt uit de kast dat hij of zij is lesbisch of hij voelt zich vrouw. En dan ga je de persoon van je af gaan zetten. Het is jouw kind. Jij hebt de kind in de wereld gebracht, maar jij niet bepaald. Jij mag niet bepaald voor de kind. Weet je? Ik bedoel, ja, dus omdat hij is niet in de norm en de gewoonte, dan ja, even nadenken. Je hebt een kind, de kind is een meisje, ze zegt dat zij is een lesbisch. Hey, één ding weet je zeker, op z'n 17e wordt ze niet zwanger geraakt en de baby thuis. Oké? Dus dat is een good positive alignment van een lesbisch. Oké? En dat is hetzelfde ding voor een jongetje dat voelt zich vrouw. Hij kan niet zwanger worden, dus hij komt niet met een tiener zwanger. Dus dames en heren, ik denk dat wij zijn niet genoeg om dingen op twee kanten om te bekijken. Want als je bent intellectual ingesteld genoeg om te snappen dat je bent ouders en je zet je kind af vanwege doordat die is niet in de norm en gewoon van de multistamel cultuur. Ja, dat is onzin. Ja, waarom wil je kinderen hebben? Weet je, dat is een vraag. Want de baby was leuk. Je krijgt een heel mooie baby, was je helemaal trots op. En dan zet je het af vanwege dat ze komt uit de kast. Dat de geslacht dat ze is niet wat ze wil zijn. Het is gewoon over intellect yourself, dames en heren. Het is over onderwijs, oké? Het is over gaan even voor jezelf even gaan denken. Het is gewoon kloten, omdat het is nog steeds de baby dat ik heb gekregen. En dat is het, dames en heren. Ik heb mensen laten leren en mensen moeten snappen dat niemand van ons is geboren met een geboortekaart, oké? Dus je krijgt niet een baby en dan achter komt een hele boek uit je buik met alles over de baby, wat de baby moet genomen, nee. Dus we moeten gewoon leren van onderen, oké? Omdat ouders denken dat we weten alles. Nee, omdat de mensen dat is geboren nou, die zijn de slimste. En die gaat ons helpen. Oké? En respecteer. Het is over respect aan anderen. Respect aan anderen voor de kleur dat ze heeft gedaan. De huidtinten. Oké? Waarom zou je discrimineren? We hebben datzelfde bloed. Oké? Niemand heeft blue blood. And there's the phrase blue blood. Maar dat is over mensen dat komen naar deze planeet in het beginning. Die zijn de blue blood mensen. En mensen snappen niet wat dat phrase is over blue blood. Dus, dames en heren, kunnen we alsjeblieft met alles opnieuw gaan starten om te leren. Omdat dus hele zwarte piet dingen, ik vind gewoon onzin. Oké? Omdat als je bent een blanke person en je gaat door de steenwall, there is stuffer, donkere stuffer, en dat is het. Educate yourself, people. Laat Nederlands met zijn naam en gewoonte. Ik denk dat we wonen hier allemaal en we moeten respect
de oude mensen en de normen en gewoonten van het land. En dat andere mensen van ander land gaat hier komen om te zeggen dit en dat. Het is over en normen en gewoonten. En als je snapt en als je bent intellectually genoeg kan snappen wat het betekent, dan ja, mensen kunnen alles en wat zeggen, maar als de mensen jou niet raken, dan heeft het geen effect aan jou. En als jij gaat, want ik ben ook zo genoemd, maar ik denk, ja, dat kan ik nou schelen. Dat was een kleine kind, weet je. En als ik in de stad ga, ik ga het even Zwarte Piet vragen van mijn ding. Dus weet je, ik zie het leven anders. Oké, en mensen moeten realiseren dat het leven is vol van leergangproces. Oké, het is leergangproces. En als je dat niet snapt, dan kan je niet snappen als je kind vertelt dat, ja, ik wil een onderslag gaan worden. Het is over jezelf intellectual in te stellen. Oké? We gaan even verder. De energie van de year is de energie van een nieuwe start. So it's as the time is a new start. It's news. Je krijgt een nieuwe start waar je gaat kiezen voor jezelf om te snappen de verschil tussen alleen focussen op de material world, maar ook op tijd om gewoon gezond en je energy point in balance om te brengen. Omdat dat maakt een gezond maatschappij. Oké? Dus je gaat even balance out de masculine en feminine. Maar je krijgt een nieuwe start om te realiseren dat ik kan niet keihard werk. Maar ik moet ook tijd om een beetje yoga. Even in de bos te gaan lopen. Even met de natuur om te connecten. En dan je balance out de twee worlds. En dat is wat is over. Voor de luck mensen, het is een krachtige year. Dus voor de waterman, weegschaal en tweeling is een krachtige year. This is the energy van de waterman mensen. Dus this is the year dat jullie waterman mensen krijgen een nieuwe start om even nieuw verbouwen in je leven. De help dat we krijgen in this year is de help van de maatschappij. So, sommige van jullie gaat even realiseren dat anders overheid instelling en dat soort dingen. Daar komt andere verandering in het maatschappij door overheidsinstantie en dat soort dingen. Oké, so dat gaat ons in Nederlands gaat even voelen, maar is op een positieve level, omdat ik zie meer dat overheidinstelling gaat even connecten met mensen dat is en brengt ze out of groepering en zet ze opnieuw nieuwe career en dat soort ding om hetzelfde Nederlandse eerst om de bach in te gaan en te krijgen, zoals het Nederlandse, er zijn zoveel slimme Nederlandse dat door de bepaling van leeftijd kan niet vooruit gaan, omdat jonge mensen worden overgenomen. Maar oude mensen hebben heel veel meer ervaring. En de project van mensen dat was genomen en zet om de computer IT workers en dat soort ding, dat soort initiatief gaat meer en meer komen in Nederland. En ik ben zo blij dat dat eindelijk is gebeurd van wekens doordat ik merk en ik zie het ook dat in Amerika het werkt niet zo goed, omdat de integratieproces in Nederland is top. Oké, ik vind dat het is, als ik vergelijk en ik ging terug naar Amerika en ik zie en ik denk, en iedereen was, how was it? De integratieproces in Nederland gaat veel beter en ik vind dat is de beste. Maar wat
de probleem was, en dat ik heb geschreven hierover, is dat die mensen, dat is ook opgeleid, dat was workloos. Neem die mensen, hier school ze in iets wat ze leuk vinden. Omdat veel mensen in de tijd dat ze hadden studie gedaan, is dat ze dachten, ja, dat is wat ik wil. En dan die doet de studie en dan die komt niet aan een baan. En dan die zit thuis en dan die wordt frustrated en dat soort of a thing. En de initiative, en this is wat ik zie voor 2020 en verder, dat de Nederlandse overheid instichting, die gaat meer van deze mensen gebruiken om te vervullen bepaalde openings in overheidsinstantie, omdat die wordt airtrained, oké? En dit is best wel goed, omdat dit is wat onze maatschappij, dus dat gaat even mensen vol getrokken. Oké, omdat ik de laatste 2,5 jaar was ik hier niet. Ik kom terug. Oh, die speelt voor dit team. Omdat die zijn afkomstig van dat land. En ik denk, wat is dit? We hebben de Nederlandse nationaliteit. Dus waarom focuseer ik en het is dit en het is dat en het is dit. En ik denk, ja, is het me? Of weet je wat het is? Waarom kunnen we niet samenwerken? Oké? Heb je bekijken een solid bowl of different verschillende saladestukjes. En wij als een Nederlandse moet samen gaan werken om onze land en onze maatschappij in een vorm te brengen. Laat onze mensen voorbeeld van ons in het wereld doen, dames en heren. Oké. Wat ik ook zie is dat samenwerking tussen Amerika en Nederlands gaat best wel komen. Dus ik vind dat ja, meer van dat gaat binnenkomen. Oké. Nou, als we gaan verder, in de eerste maand hebben wij die energie van de hermit. En de hermit heeft die energie van, de hermit is water. De hermit is dat heel veel licht wordt verschijnt op issues en situaties. En dat is best wel goed. Dus positive energy waar mensen worden op de hoogte over bepaalde dingen, zeg maar zo. En dat is best wel goed. Dan gaan we verder en we hebben de energie van de hangman, waar sommige van jullie gaat introspect, waar je gaat even op zoek naar jezelf of op zoek naar wat het is dat is best voor mij. It's nieuws to create, that sort of a thing. And this word zeer positief. And this come up in February. Dus in de maand van January have you mee te maken met de Scorpions en de Cancer. In the month of February, it is the month for the vismensen. Als we gingen naar maart, we hebben de goddess of love, Venus. The Empress. It is powerful. Maart is de maand voor liefde. Connecte liefde. Dan hebben wij die energie van ook de moeder energy, de nurturing. Maar het is een goed maand voor de steenbok mensen. Vanwege dat Jupiter, de planet of geluk, is in jouw planetary aspect. Dus als je bent een steenbok, het is een gelukkige jaar voor jullie steenbok. En hier in de maand van maart, als je wil een boek kan publiceren of een boek of iets kan starten voor de steenbok, maart is een zeer positieve maand. Oké? En Venus, de Empress is governed door Venus. Dus de steenbok, de weegschaal en de steenbok, de weegschaal en de stier. Oké? Balance in de maand van april. Dus whatever the issue is, situatie is. Balance come up in the month van April. This is the month van de weegschaal month. Okay, balance.
weegschaal en de maag krijgen positive energy in de maand van april. En dat is wanneer is je situatie, dat soort van ding, wordt gebalanceerd. Nou, de zon komt op in mei. Dus de mensen, de tweeling en de ster krijgen een good year. Tweeling en ster krijgen een good year onder de energie van de zon. En als andere wil iets in this year gaan doen, mei is a good month. Dus maart en mei is a good month. Okay? In the year, in de maand van juni, it's verlaat je leven. Dus de eind van studie. En heel veel mensen die gaat exam doen in maart, mei, wordt succesvol. Okay? Juni, de eind van de issue, de eind van de situatie. Alles is over and out in juni, okay? Dan juli, een zeer positieve maand voor iedereen. En nog een positieve maand voor iedereen. Raad van fortune. Dus, Steenbok. Ja. De Steenbok. De boodschappen en de Ophiuses gaat de rest van juli helpen in the month of juli. Okay, juli is een krachtige maand. Positive month. Okay, als je wil iets gaan starten, it is the month. Dus we hebben maart, de maand van maart, de maand van mei en juli. Okay, in this year. Als we gaan even verder, als we bekijken, de maand van augustus bring balance. Okay, this is good for the boodschappenmensen en de maakmensen. Ik bring je balance. Het is een aarde element. Dus ik bring balance in u als een mens. Ik bring je gewoon balance. Dus this is positive. Als we bekijken september en voor een heel lange tijd, het is die energie van de Hierophant. En this is een aarde energy. This is issues with mensen, group, situatie. En this come up in de maand van september. Dus this is positive voor de stermensen. Omdat september is een maand waar jullie sterk en iets nieuws beginnen. Maar je gaat onderen om te helpen. Dus dit is krachtig. Het is een aarde maand. Dit is een goed gebalanceerd maand. September is altijd de maand van genezing. Dus genezing tussen u en onderen. Okay, dus dit is best wel goed. En dat is de month of the ster. En dat is the month of September. Als we bekijken de laatste 3 maanden, hebben wij die energie van de hoge, de divine feminine. Okay, dus this is krachtig en this is positive with the energy van de divine feminine, omdat dat is the energy of the intuition, maar het is the energy of the female counterpart van de omega. En zij krijgt de energy in this year, omdat 2 is de ogen prinses, maar 2 zo is ook de portal, de opening voor positive energies en positive situatie om in je leven om te brengen. Dus bekijk dat soort van energy als je komt in 2020. En het is ook peace, dames en heren. Als we bekijken november, bam, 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 dames en heren. Het is de maand voor de watermensen. Dus de ogenprinses carry the energy in oktober voor de cancers. De kreefmensen. Okay? Ik carry the energy in oktober voor de kreefmensen. Dus dames en heren, kreef, jouw energy komt op in oktober. Als we bekijken de watermensen, je komt weer terug. Het is jouw year. Dus this is the year van de watermensen. Maar in november, het is je geluksmaand. Okay? En als we even hier bekijken, het is over emotion,
over nieuw starten. En jullie lukt mensen. The month of November is voor de waterman, weegschaal en tweeling. De waterman mensen ga je even helpen. De laatste en final is dat heel veel mensen come out in the month of December. De energie van de zegwagen. Dit is krachtig. Dit is de eind van 2020, december 2020. Dit is krachtig. Positive alignment van energie. En dames en heren, deel dus met anderen. Dus anderen willen weten welke maand is goed voor ze. Voor iedereen, dus energy of de zegwagen. Omdat mensen willen de zegwagen even plakken bij de crave mensen. En de leers, maar het is geen van beide. De zegwagen, de raad van fortune, de zon, de toren, heeft mee te maken met algemeen waar de effect is op aan iedereen. Dames en heren, het wordt een zeer krachtige jaar. Als ik heb gezegd, transformation is here. Definitely transformatie is here. Okay. And this is an alignment of energy. Dames en heren, ik ga het even zeggen. Namaste, tot volgende keer.